Ik heb hier IJspret in Friesland in mijn etalage gebouwd. Het is eigenlijk geïnspireerd op de Elfstedentocht. En je ziet huisjes uit alle Friese Elfsteden van Friesland. Ik woon in een winkelstraat die heel graag nog een keer de leukste winkelstraat van Nederland wil worden. Maar in de donkere dagen, rond de feestdagen, is het hier altijd zo ontzettend donker in mijn huis, omdat wij geen etalage hebben, dat ik dacht ik moet daar een soort van invulling aan geven. Dus daarom heb ik dit gebouwd. Ik had al een paar van die huisjes. Nou, dan moet het ook maar een mooi tableau worden als bijdrage aan de versiering in de straat. En hoe is dat in de winkel zitten van je? Leuk, bijzonder. We hebben vaak mensen die naar binnen staan te kijken, omdat ze denken dat hier ook een winkel is. Ja. En dat is niet zo. Maar tegelijkertijd gebruiken we deze kamer ook niet zo heel erg veel. Juist omdat iedereen hier vaak naar binnen kijkt. Ja. Zonder van een keer maar eigenlijk. Ja, maar we hebben gelukkig nog genoeg ruimte op andere plekken. Dus het huis is groot genoeg voor ons. En hoe is dan het contact met de buren? Goed, maar ja, overdag werken wij allebei. En ja, de winkels zijn open. Dus meestal zien we elkaar aan het eind van de dag. Zien we de winkeliers die naar huis gaan, die de winkel sluiten en wij thuiskomen. Ja, wat? Ja, wel bijzonder, maar heel leuk en heel gezellig. En het is een ontzettend leuke straat met hele aardige mensen. En het is handig, want als je boodschappen moet doen, hoef je nooit ver te gaan. Goeie! Wat is het te redden? Goeie! Hallo. Wat ben je aan het doen? Ik ben wat aan het vreubelen. Ja, de kries ben je ook nog steen. Ja, dat is bij toeval. Ik ging hem al oprijden, Silm. Maar toen kwam er een vrouw en die maakte gebruidende kristallen. En die hebben we tentoongesteld in het cirken van Wergeer. Oké. Het voor de Christi, het is 10 kristallen. En toen zei ik ze, nou, wij hebben ook een gebruide kristal. Dus toen moest ik komen te zien. Maar toen was dat niks meer voor de kriesdagen. Dus toen heb ik hem dan maar even stilleggen met het hele zaakje erbij. Zodat zei ik nog even de boel schenken dus. En het zit dan wel gezellig, hè, in deze trieste dagen. Ze komen uit Peru. En er was een medestudent van uw zoon uit Wageningen. En die roemde stage. Dat wie een milieutechnologie ook. En toen zag hij dit en toen had er een hele soort mijn om en die verkocht er hier. En het geld ging weer naar een goed doel daar in Peru dus. En heidelijk en mabjatten? Als je bijeenkomen, die vinden dat leuk. En die maken de mobilatie normaal, maar dan net mobilatie, want dan gaan die beeldjes kapot natuurlijk. En daar zeggen ze wel altijd, nou, je neemt maar heen, dat is een kristal en mijn mobilatie. En dat vinden ze vaak ook heel leuk natuurlijk. Nou. En dan kennen ze op een vingertjes dan een kerstspel naar mobilatie dus. Ja. Dus, Ja. zodoende. Nou, prachtig. Dit weer het verhaal. Dank u wel. Ja. Zij had elk huis een skierig verhaal.